Het is nu 8:05. Luisteraars, goedenavond. Hier is Hilversum 1, de VARA. De wilde vaart. We verbinden nu met de Minervazee, waar ook ter wereld. Vrienden, ondanks hebben de Gaai en zijn mannen eindelijk datgene gevonden waar ieder van ons een leven lang naar snakt, een schat. Een eeuwenoude schat, bestaande uit massa's goud en stapels juwelen. Intussen heeft men Amsterdam bereikt en hier zijn zowel Anneliese Bloemfontein als professor Malm van boord gegaan. Met hun aandeel in de vondst zijn ze voor het leven binnen. Wel hebben ook de vaste varensgasten vrolijk de binnenstad verkend, maar of ze aan wal blijven, het lijkt ons nog wenselijk, nog waarschijnlijk. Kameraden, de bekende kapitalist Makaske heeft zich zo het een en ander aangeschaft. Zie hier één wijnrode supersnelbrommer met dubbele maximumsnelheid en ingebouwde smerenspopper. Zie hier prikkelpoppies in alle maten, kleuren en gewichten. Aha, mooi werk. En hoe? En die spiegel, Makaske, waar is die voor? Skipper, dan zie ik de poppen dubbeld. Ah, zo. En Jansen, ook prikkelbare popjes gekocht? Hè? Ja, schipper. En ook een zendapparatuur voor amateurs. Ja, Jovan Meuse, hij werkt ook nog. In 1,5 uur hebben we 6 keer contact gehad met een Franse radioamateuse. Toen brandde er een zeekring door. Amateurs. Ja. En Brebaert, hoe staat het met u? Prima, de Gaai. Ik ben thans de gelukkige bezitter van een aantal draagbare radio's. Een hoeveelheid ondraagbare poolpolohemden, een hut koffergrammofooncombinatie, een grootbeeldtelevisie, een kleinbeeldwasmachine met centrifugie, enzovoort. Ha, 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 ha. Ik heb ook de GGD nog moeten bellen. De GGD? Ja, schipper, ja. Ik wou het contant betalen, hè, toen viel de baas van de zaak flauw. Zo'n echte termijnenveger, weet u wel. Ja. En geen popkes, Brebaert? Nee, de Gaai, daar heb ik mijn geheugen voor. Wel een muisgrijze sportwagen en 3 zomerhuis. Ja, maar man, die gaan toch niet in het ruim? Nee, schipper, daarom heb ik het spul maar weer weggegeven ook, hè, aan enkele liefdadige instellingen. Ah, dat is mooi van u, Brewer. Dan wat voor liefdadige instellingen? Nou, eentje heet de Truus en de andere Marietje en die... Mannen. Ik hoor het al. Gij hebt al een zwaar in de beurs gegrepen, hè? U niet, schipper. Oh, paar kleinigheden. Personenweegschaal voor Ebelien. Voort geluiddempende oorwarmers met ingebouwde transistorplatenspeler. Eén druk op de knop en in plaats van mijn robbedoes hoor ik een zachte, weke stem die mij toefluistert. O, was ik maar bij moeder thuis gebleven. Goed idee, de Gaai had van mij kunnen komen. Maar mannen, dat is nog niets bij de inkopen die mijn vrouw gemeend heeft te moeten doen. Hier, mannen, hier is onze hut. Treed vrij binnen, maar struikel niet over de chaos, hè. Kom binnen. Ja, ga binnen. Je kan niet zo goed verzetten. Het is een beetje bang. De Gaai, Jan de Gaai. Wat ben dit voor schaamteloze fiebelde Quinten, dat de hele dekselse bemanning hier in mijn hut bivakkeert? Onze hut, Ebelien. Krek, en wat van ons is, is van mij. De stad in geweest, vrouwke. Weer de modehuizen en schoonheidsinstituten van faillissement gered, Ebelien. Ja. Wou er wat van? Nee, niets. Mijn prikkelpopke. Mijn prikkelpopke? Meens dat echt, Jan? Ja, mijn feestelijk opgesierde robbedoes natuurlijk. Ge ziet eruit. Op de vreten. Oh, Jan. Ja. Jan. Vrouwke. Ik heb 3 soorten superhoogwaardig hormooncreme kocht. In de extra grote voorraadpot. Oh, eerste levensbehoefte, Ebelien. En wat doet ze, die hormooncreme? Maakt de huid. Maakt de huid weer glad en donzig als een rijpe perzik, Jan. Als het zover is, moeten we roepen. Kom eens kijken. En verder, vrouwke? Een dozijn lichtgewicht dekens met een handig instopstrook. Maakt een einde aan het lastige blote woelen, de Gaai. Ik vrees van niet, Brebaert. Nog meer, Ebelien? 12 rag fijne stapinnetjes. Stevig, Ebelien, denk om de huwbare manschappen. Modelhoudend en onverwoestbaar. Met synthetische vezels. Synthetische staaldraadvezels. Met reservevullingen. A
alles afkomstig uit het schoonheidspaleis Perfidia. Oh, Jan. Jan, ik kan wel zingen. Ik ook, mijn kerstboomke. Guns, Jan. Wat doest nou? Ik zet mijn nieuwe oorwarmers op, vrouwke. Het is guur in de hut, hè, met al die mensen in zo'n kleine ruimte. Een Rachfeidewits model houden ter onverwoestbaar. Oh, Jan. Jan, mijn hart borrelt gewoon weg over. Oh, Jan de Gij, ik zeg het je bij deze. Ik ben het beu om steeds een robbedoes te wezen. Al dat robuuste en dat stoere was komedie. Want heel diep in mijn hart ben ik every inch a lady. Ik heb genoeg van het wilde brazen in jouw vette oliazen. Ik wil nimmer meer verschijnen in zo'n fot. Met odeur achter mijn oren wil ik jou, mijn jong, bekoren. Tot je zwelgt en zweeft in wolken van genot. Ik heb al degenlol. Ik heb mijn ragebol laten friseren in de kapsalon van Sluikerpruik. Ik wil zo'n dame zijn die in de maneschijn staat te poseren in een slipje naast een rozenstruik. O Jan, ik weet als mij mijn tovermiddel gunt. Want heus met zo'n foundation aan ben ik op ieder feestje Jan. Constant het middelpunt. O Jan de Gij, ik kon er zo naar snakken. Om al mijn weelde eens voordelig te verpakken. Ik wil geen wrak zijn waarvan ieder botje knarst, Jan. Als ik in vorm ben, dan zie je er geen snars van. Ik ben moe van erop te douzen. Ingestreepte zeemansbloezen met zo'n lor van een zuidwester op mijn test. Ik wil pronken met mijn benen als ik lak heb aan mijn tenen. Tot gij zegt, Evelien, die is weer best. Ik merk geen geintjes, Jan. Ik wil baleintjes, man, ter ondersteuning van jouw kostbaar grunnigs kunstbezit. Ik poets mijn mond per dag twee keer met hagelslag. Als ik mijn tanden dan laat zien, dan ben ze dubbel wit. Ik merk schoon schip, mijn schipperstrui doe ik van de hand. En heus, je zult het zien, de gij, voortaan is Evelien de Gij. De schoonste in het land. Ach, was ik maar bij moeder thuis gebleven. Was het mooi, de Gij? Beeldschoon Brebaard en zeer gevoelig gebracht. Een pak van mijn hart. Zeg, moet je horen als volwassen persoon onder mekaar. Hé, Janse! Zeg. Ik kom er als deur. Zeg, mevrouw. Ja, maar Kaske, wat is nou weer? Het staat echt crimineel, hoor. Wat bedoelst, mijn jong? Nou, u weet wel. Die Newfoundlander, zal ik maar zeggen. De nieuwe foundation? Ja, slangt lekker af, hè? Maakt u 20 jaar jonger. En hoe vindt mijn deupjes? Uw deupjes? Ja, dat kan u toch beter aan uw man vragen. Weet je eigenlijk wat een deupjes is, Makaske? Nou, nee, niet precies. Kijk, ik heb in de AOW-cursus geleerd. Deu, dat is 2 en pies, dat is een stuk. En zodoende heb ik wel een vaag vermoeden, maar ja. Ik ben nog jong, mevrouw, en ten dele onbedorven, dus... Mijn mantelpak, Stumpert. Ja, kleed reus af, hè. Echt een deupjes uit 1 stuk. Maakt u 20 jaar jonger. En die lippenstik, die ligt er ook niet om. Zoals u hem erop gesmeerd hebt. Uit de kunst. Maakt u 20 jaar jonger, hoor. Nou, dat is dan 3 x 20, mijn jong. Het loopt het lekker op, hè? Zeg, hey, mevrouw. Zeg, heb u mijn hoed gezien? Hè? En mijn pijp? Oh. Kijk eens, tegen niemand zeggen, hoor. Fantastisch gewoon, mijn jong. Maak je 20 jaar ouder. Ongelogen. Echt? Een tweede breibaard. Maar meer heer. Gossie mijne. Zeg,
U bent nou een echt stadsmens. Nou gaat u zeker samen stil leven, hè? In Parijs of zo. Nou, wie weet maar, Kaske. Zeg, voelt ze er eigenlijk zelf niks voor? Voor stil leven? Ach, mevrouw. Met wie? Nou, een rijke heer. Aan elke vinger 10 miljoen. Ja, mevrouw. Dat heb ik gemerkt. Ik ben als een vorst van de valreep gegaan. Gewapend met zakken vol knaken. En als een komeet gleed mijn lichtende baan. Door zaken vol dolle vermaken. Ik was aan de wallenkant een nachtie koning. Omfladderd door vlinders, belust op mijn honing. Ik was voor een keertje een waarlijk goed heertje. Een bink van een bonk. Maar nimmer keek nog een meisje dwars door het hemd van Thijsie naar het goud dat er diep in zijn ribbenkast blonk. Ze kennen stuk voor stuk de wie de weer gaat krijgen, die Marietjes en Sofietjes en de rest. Als ik bemind word, mot, dat wezen om mijn eigen en om de weelde die er woont onder mijn vest. Daar ik geen vrouw zoek die een trouwboek prefereert met goud op snee, vind ik het dan wel weer walletjes en ik hunker naar de zee. Naar de zee. Omdat het verguldsel zo schielijk verweert en het aankomt op het nobele vulsel, wens ik om mijn wezen te worden begeerd en niet om het fraaie omhulsel. Wat maal komt zo'n goudvis der poezelig nekje als zij mij beschouwt als een ezeltje strekje. Maar vindt ze me jovel, als slenter ik jovel haar huisdeur voorbij. Dan roep ik, stap in mijn bootje en deel mijn liesie mootje in mijn hutje op de hei. Is het dag en nacht mij. Dan kan ze stuk voor stuk al mijn dukaten krijgen, mijn contanten, pegulanten en de rest. Dan mag ze parels ander nylon dinges rijgen, dan mag ze graaien in mijn welgevulde vest. Maar ik zoek voorlopig nog wanhopig naar zo'n pronkjuweel in spee. Ze hebben het op mijn munt gemunt en dus kruis ik. En dus kruis ik, en dus kruis ik weer naar zee. Bravo, Tessie. Bravo, bravo, bravo. Zo is dat. Zeer goed gesproken, Makaske. Joepie! Wat wouden de heren daarmee bedoelen? Dat er zojuist door het volwassen deel der bemanning besloten is te blijven varen. Oh zo. Zo. En net de volwassen bevrouwing geen stem in het kapitel? Pardon mevrouw, ik protesteer tegen het woordje volwassen. We hebben zo strakjes vastgesteld dat u er 60 jaar jonger uitziet, dus u kan hoogstens aanspraak maken op een trappelzak. Zo is dat. Ja, een trappelzak. Kom babydol, kinderbedtijd, hè. Allee. Komst me dan zo meteen instoppen, de gij? Ik zal de handen geen stoopstrook buiten boord laten bengelen. Ebeleen, voor kinderverzorgster ben ik niet in de wieg gelegd. Zeg, als we daar eens iemand voor namen schippen, hè? Bijvoorbeeld een Franse gouvernante of subliem inval, Brebaert, we nemen een Franse gouvernante. Ja. Welterust, Ebeleen. Welterust, Noor, mensen. Welterust, mevrouw. Welterust, mevrouw. Welterust, mevrouw. Ik zie zo, mannen onder elkaar. We blijven dus varen. Heb het volwassen deel ook al besloten waarheen? Nee, maar Kaske, maar daarom niet getreurd. Hè. Wij maken een pleziertocht. En waarheen?
Oh, ik zou zeggen, wie heeft er een voorstel? Schipper, waarheen is uw vlucht? Naar bom, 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 die exotisch en zwoel. Geef mij maar de polsie, dat houdt je hoofd koel. In Bombay ziet ge slanke minaretten op elk gebouw. Een minaret lijkt me best, maar een minaret laat me lauw. Niet naar Bombay, oh nee, maar toch kiezen we zee. Naar een baai of een kaai. Quo vadis de gaai. Schipper, waarin is uw vlucht? Naar tong, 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 in een feest voor de maag. Je tong wordt gestreeld en je kin zakt omlaag. Wat een pret om in tong in de tongtest te doen. Maar de petite tonkinoise zijn zo groen als plantsoen. Niet naar Tonkin, oh nee, maar toch kiezen we zee. Niet naar Bonn of Berlijn. Kovar is kaptein. Schipper, waarin is uw vlucht? Naar Bababali, daar word je verwend. Jawel, door ene Ali, maar dat is altijd een vent. Sharira die stampt er haar pari tot ras. Maar Chromotion Christie is voor een krekel te kras. Niet naar Bali, oh nee, maar toch kiezen we zee. Naar Brazil of Japan. Quo vadis, ome Jan. Schipper, waarin is uw vlucht? Naar Os, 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 Oslo, dat Noors paradijs. Ik waag me met die Noren geen minuut op glad ijs. De bossen die zingen een eeuwige melodie. Ja, maar voor je het weet sta je in een triologie. Niet naar Oslo, oh nee, maar toch kiezen we zee. Naar de zon toch bij Sky, Kovar is de gaai. Schipper, waarheen is uw vlucht? Naar Havana, dat ligt voor ons klaar. Maar speelt Castro op zijn fiedel, dan ben je zo de sigaar. De kritiek op mijn plannen, mannen ben ik meer dan moe. Full speed naar Havana, de droes nog aan toe. Full speed naar Havana, niet wachten tot Mayana. Full speed naar Havana, de droes nog aan toe. De droes, de droes, de droes, de droes, de droes nog aan toe. Nou, zoek maar, Lorretje, zoek maar, jongen. Wat is er nou zo lekker, hè? Lekker, lekker. Chiquita, Chiquita. Caramba, caramba, caramba. Geen Spaans, hoor. Denk er, hoor. Niks, geen Spaans hier. Dat hoor je de hele dag. Hollands tegen oma Koos, hoor. Denk er, hoor. Hollands. Wat zeg ik? Hollands. Oma Koos, oma Koos. Oma Koos, oma Koos. Amakon. Ja, zo mag ik het horen. Kijk nou eens even zeg. Al dat vermalen in het Spaans. Wat hebben we. Hé? Kijk eens. Verdraaid stuur. Een papegaai. Hé, hey, Lorre. Is die van u, meneer? Oh, u verstaat natuurlijk geen Hollands. Sorry, joh. Jongen, ben jij Hollander? Nee, een mokum, meneer. Hé, hey, Krekel. Laat die oude vet met rust. Zeg, hoor je dat, Lorretje? Hoor je dat? Hollanders. Linkersoep, linkersoep, linkersoep. Heb wel kijk op mails, hè, meneer? Jongens, jongens, wat een verrassing, zeg ze. Kom eens hier eventjes fijn bij oma Koos en zijn vaste tafeltje zitten, hè? Ja, vooruit hem maar. Ik trakteer. Ziezo, dat is dat. Dat is nou eens wat anders dan de platvoetwacht in de mastkorf, hè, mannen? Hé, hey, heb u gevaar, hè? 40 jaar, mannen. Waarvan 20 als kapitein op de wilde vaart. Zo, zo, ja, zo. Ja, ja, ja. Totdat ik mijn laatste schuit overdeed aan mijn toenmalige stuurman, hè. De Minerva 1 was dat. En die stuurman, die heette... De Gaai. Ja, ja, ene de Gaai. Zo heet hij niet, ja. Ja, dat zeg ik toch? Zeg, hoe weet jij dat? Oh, oh, weet ik veel, schoppen zo te binnen, hè. Au, stuur zit me niet tegen mijn benen te trappen, ik ben niet achterlijk. Au! Zeg, kennen jullie de Gaai soms? Kennen? Oh, nou, leuk. Wel eens van gehoord. En, kennen jullie zijn vrouw soms ook? Oh, heb je een vrouw dan? Ja, natuurlijk. En wat voor een vrouw, mannen. Een beauty. Niet mooi meer. Een middeltje. Tegen de griep of zo. Ach, jongen, jongen, jongen. Wat ben ik daar kapot van geweest. Dat die Jan de Gaai die vrouw nou van me afpikt. Trek je de schipper stuur? Ja, verdraaid, Harry Schipper. Ah. Zeg, wat zit er nou onder die kanariegele zonnehoed, zeg? Ja, wat denkt ge? Wat denkt ge, Breebaard? Die stem, dat is hem. Dat is hem. Jan! Jan de Gaai, man.
Ken je me niet meer? Het is niet waar. Het is niet waar. Ome Koos. Jop, maar kijk nou toch eens, mijn wonderkind. Kom erin en zet uw hoed af. En kijk. Zeg, de gaai. Vertel eens. Is dat je dochter? Mijn dochter? Wel ten droogste aan toe. Papagaai, de mooiste wiets sinds jaren. Koos. Koos Hennemans. Ik ben het zelf. Ebelien. Ebelien. Mijn Ebelien. Hé, zeg, één zoon is voldoende, ouwe dibbes. Jawel, hier een gunder. Dat is geen omhelzing, dat is een aanvaring. Kom, trassen los. Oh, Jan, hè. Oh, zo'n compliment heb ik in jaren niet gehad. Oh. Mensen, dit is een groot ogenblik. Hé, hey, Castigliano, Vino, Manon Troppo Poco. Voel je wel? Moetje. Voor mijn rekening, mensen. Ach, zit er goed bij, Koos? Ach ja, mijn engeltje, wat zal ik je zeggen? Ik heb hier een mooie winkel in tweedehands goederen. Zo. Van alles wat. Koos, jij betaalt geen cent, begrepen? Toevallig zit je hier met een paar hele rijke jongens. Die toevallig in Griekenland een hele grote kist hebben opgegraven. Ja. Met een hele mooie schat erin. Stil nou, Breybert. Niet zo luid, mijn jongen. Oh, kom. Denkt u dat ze hier Hollands verstaan? Kom nou. Zeker die zwart gekroesde zus daar, hè? En die vent met die castrobaard. Hé, hey, noos hem. Die baard slaat nergens op, joh. Weet je dat? Hé. Hey. Nou, alsjeblieft. Hij zegt niks, lausjoer. Trouwens, Jans is toch een boord. Zeg, hebben jullie die kist nog in het ruim? Ja, in het vooronder. Een zeer bloederige historie, jongen. Niet om na te vertellen. Er voeren 10 piraten uit. Knikkelen, knokkelen, hop. Er voeren 10 piraten uit. Met een galjoen vol lood en kruid. Knokkelen, knokkelen, knekel, kop. En rijkelijk was hun buit. 10 kisten vol juwelen, met zeemansbloed bespat. In 10 te verdelen, o jongens, wat een schat. 1 kist zal ieders aandeel zijn, zo sprak de kaperkapitein. Dat was Don Folio y Bolivares, Picasso de Los Morales. Er voeren 10 piraten uit. Knikkelen, knokkelen, hop. Toen klonk er op de hondenwacht tweestemmig plots een jammerklacht. Knokkelen, knokkelen, knekelkop. Toen waren er nog maar 8. 10 kisten vol juwelen met zeemansbloed bespat. In 8 te verdelen, o jongens, wat een schat. Zo sprak Don Folio y Bolivares, Picasso de Los Morales. Er voeren 8 piraten uit. Knikkelen, knokkelen, hop. Een slordigheidje met een mes. Wat blauwzuur in een whiskyfles. Knokkelen, knokkelen, knekelkop. Toen waren er nog maar 6. 10 kisten vol juwelen met zeemansbloed bespat. In 6 te verdelen, o jongens, wat een schat. Zo sprak Don Folio y Bolivares, Picasso de Los Morales. Er voeren 6 piraten uit. Knikkelen, knokkelen, hop. 2 liepen er in het speelkwartier, spelenderwijs in een scheepsrapier. Knokkelen, knokkelen, knekelkop. Toen waren er nog maar 4. 10 kisten vol juwelen met zeemansbloed bespat. In 4 te verdelen, o jongens, wat een schat. Zo sprak allemaal Don Folio y Bolivares, Picasso de Los Morales. Er voeren 4 piraten uit. Knikkelen, knokkelen, hop. 1 plonste er in de dode zee. Een ander ook, want die viel mee. Knokkelen, knokkelen, knikkelkop. Toen waren er nog maar 2. 10 kisten vol juwelen met zeemansbloed bespat. In 2 te verdelen, o jongens, wat een schat. Zo sprak Don Folio y Bolivares, Picasso de Los Morales. Er voeren 2 piraten uit. Knikkelen, knokkelen, olé. 1 stootte er met zijn schedelbeen spontaan dwars door een boodschap heen. Knokkelen, knokkelen, knekelkop. Toen was er nog maar 1. 10 kisten vol juwelen met roversbloed bespat. In 1 te verdelen, de Don kreeg heel de schat. En toch hield ik woord, zei het rovershoofd. Ik had u elk
een kist beloofd. O, die Don Folio y Olivares, Picasso de los Morales, olé! Onze Minerva 6. Nou, aardig, aardig, Ebelientje. Fraai getakeld en zo. Jansen! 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 De droes nog aan toe. Skipper, ik heb hem gevonden, hoor. Achter de achteruur. Waarom geeft hem dan geen antwoord? Hij kan zo lastig smoesen met zijn mond vol. Oh, zit het jong te eten? Nee, hij had er een prop in of zo. Een wat? Nee, geen wat. Een zaddoek, geloof ik. Hij is net een oude fiets. Ze hebben hem helemaal met touwen bij elkaar gebonden. Hij ziet er hartstikke ingewikkeld uit. Maar Kaske? Hij had trouwens een briefje aan zijn oor. Aan zijn oor? Ja, aan de lel. Stevig vastgeprikt. Ik heb het gewoon los moeten scheuren. Hier, stuurt, het is voor jou. Geef op, geef op, geef op. Ja, ingewilde verwaande vlerk van een papegaai. Is dat voor mij? Ja, hoor eens, het is een aardige karakterschets, maar mijn hoor je het niet zeggen. Lees voor, Brevard. Nou, hier. Tinus is geen nozem en die baard staat hem prima. Op Castro groeien ze niet mooier. Bedankt voor de inlichtingen. Het is een fantastische schat. Zoek maar niet, we zijn al over de grenzen. Goed, ze groeten van Goudse Tinus was getekend Curaçaose Molly. Schipper, dit ken ik! Brevard, bent ten einde raad. Zo zit je op fluweel, zo ben je losgemaakt. Zeg, schipper, zal ik Jansen ook maar niet even losmaken? Och, Makaske, wat doet het er allemaal nog toe? Ik zal mijn leven moeten eindigen als portier van een bedenkelijk nachthuis. Dat nooit. Goed gesproken, stuurman. Oma Koos heeft alvast een voorstel. Ebelien, die komt bij mij wonen. Alleen lichte huishoudelijke werkzaamheden en zo. Nee, Koos, nee. Liever haveloos met een gij als laveloos met jou. En zo. Ebelien. Oh, Jan. Uw rimmel is doorgelopen, kind. Stil laten lopen, de gij. En uw lipstick staat op 6:30, vrouw. Stil laten staan, Jan. Gij laat mij niet in de steek, mijn robbedoes. Oh, Jan. Je moest eens weten, Jan de Gij. Je moest eens weten, Ebelien. Voor jou zou ik het gouden kalf met liefde slachten. Ik heb van Stavoren tot Shanghai nog nooit zo'n robbedoes gezien. Nog steeds ben ik een zot in het diepst van mijn gedachten. Ik voel me ver van het geienest, een zieke kip in het kraaiennest. Al zou ik in werkelijkheid een gouden kooi bewonen. Ook zonder uw hormonencrème zing ik voor u, chérie, je t'aime. Het gaat niet om crème, mijn jong, het gaat om de hormoon. Wij horen bij elkaar zoals een vlag hoort bij zijn wimpel, de wimpel bij zijn wand. De klippen bij het land. En liefde bij gevaar, niet waar. Zo horen wij voor altijd bij elkaar. Al springt tot nut van het algemeen, de hele wereld straks uiteen. Ik zal met mijn gij gerust in het vage vuur aan land gaan. In geen museum, galerij, schijnt mij een beeld zo lief als gij. Gij spant de kroon, mijn vrouwke, desnoods met een krant aan. Jaagt mij een hongerige walvin, zonder step in de steppen in. Voor jou laat ik me grif verslinden of bevriezen. Aan beide zijden van het gordijn is er geen prikkelpoppedijn dat ik ooit boven u, mijn vrouwke, zou verkiezen. Wij horen bij elkaar als goud en zilver, bij juwelen, juwelen bij verlies, zout water bij een bries. Bij een barbaar, niet waar. Zo horen wij voor altijd bij
elkaar. Zo, dat weten we dan ook alweer. Nou, schipper, we hebben niet stilgezeten, hoor. Zie hier, draagbare radio's. Poel, polo, hemden, televisie, wasmachine, enzovoort, enzovoort. AOW, encyclopedie, prikkelpoppen, waaronder een Chinese marietje met het bakboordliggie. A thing of beauty is een jabjoy forever, enzovoort, enzovoort. Mannen, wat moet dit allemaal? Aha, kijk, ome Koos, zijn tweedehands winkeloogjes is begeerig fonkelen, schipper. Nou, Koos, wat geef je ervoor? Nou, eens even kijken, jongen. Eens even rekenen, hoor. Wacht nog heen. Koos, hier. 16 potten hormooncreme. 12 lichtgewicht dekens met instopstrook. 12 stabinnetjes. 144 lipsticks. En zo voort en zo voort. Plus een stel oorkleppen met ingebouwde platenspeler. Ten slotte één personenweegschaal, oorspronkelijk bedoeld voor iemand die haar gewicht in goud waard is. Dan gooi ik er mijn chinchilla-bontjas nog bovenop. Hier, Koos, hier. Neem maar met. Nou, Koos, waar blijven de steentjes, hè? Nou, ik zal het goed met jullie maken. $1,000. $1,000? Zeg, is zo helemaal verzoekend. Zeg, maar, Koos, dit gaat niet aan, hè? Ach, laat mij maar even, Jan, laat mij maar even. Zeg, Koos. Ja? Koos, denk nog wel eens aan vroeger. Ik moet er niet aan denken, Ebeline. Ebeline. Stil, Jan. En Koos, denkst nog wel eens aan Sam. Nou, als de gij dat wist, dan sloeg hij je tot moes. Ebeline, wat betekent dit? Dat ik je hierbij een bedrag overhandig te gij, op grond van onze oude vriendschap, zal ik dan maar zeggen. Vaarwel, Ebeline. Vaarwel. Dag, Koos. $10,000, maar, we zijn gered. Nou, dat is dan ook weer opgelost. Skipper, heb je nog steeds bezwaar tegen dat ik Jansen even uit ga pakken? Je hebt best kans dat hij nog leeft. Jansen, de droes nog een toer. Jansen! Aan de 35e Wildevaart werkten mee Annie Molstuleeuwen, Guus Verstraeten, Koen Flink, Leen Jongewaard, Dick Doeren, Piet Ekel, Harry Moten, Pierre Biersma, Frans de Guise, een papegaai en Wim Sanders. Tekst en muziek Jaap Molenaar en Jelle de Vries. Samenstelling en regie Jelle de Vries. De Wildevaart. Wij verbinden u met de Minerva 6, waar ook ter wereld. Vrienden, de gaai is de stille oceaan maar weer eens opgevaren in de onverwoestbare hoop een lading kokosnoten kwijt te raken op het met palmen begroeide eiland Kaleiokulehua. Ja, maar oh, verandering van spijs. Ja. Waar is mijn Janeman? Ontwaakt, Ebeline. Ja, Jan. Schorre kreten in het kraaiennest. Heb mijn lijf het ook al constateerd dat we land in zicht hebben? Ja, Ebeline. Ja, eindelijk. En heeft de palm ook al vriendelijk zien wuiven? Nee, dat zijn geen palmen, Ebeline. Nee. Dat zijn de bekende van je hele hula-maskers, hè? Houd er de moed maar in, ja. Het zal niet meevallen. Haha, kom, Brebert. De gij ziet die vrommen ze niet eens. Wel, Jan? Nee, nog niet duidelijk. Goeie wiets, die schipper. Jansen? Ja, stuur. Hoeveel varen we tot de haven? 600 stuur, plus minus. Dan wordt het plus minus tijd om het roer eens een keer bij de lurven te pakken, schipper. Zal ik maar even. Ja, Brebert, ja. Die koraalriffen, daar komt alleen gij doorheen. Toevallig. Op naar Kaleiokulehua. Oh hey, oh Kaleiokulehua, waar palmen staan boven de stille oceaan. Oh hey, oh
O kale kale ukule hoa. Gerust we gaan er in geen jaren meer vandaan. Laat alle teugels vieren, we zullen hem versieren. En als ze massagieren, plezierig passagieren. Met Veni Fidi Fiki, het sessie van Contiki. Wat ergens klinkt een hoelala muziekje door de nacht. Oh hey, je kan geloven dat ik meega. Ik zoek er een ega, die niet te veel van mij verwacht. Op Kale Yukulewa, waar het leven lacht. O eiland in de zon, waar de hibiscus bloeit. Hier wil ik mij verbergen, omdat er nergens een vette fiscus groeit. O eiland waar de kokosmelk als honing vloeit. Ik wil met mijn lippen van alles nippen. Ik zie zwarte stippen dansen voor mijn geest. Als ik me voorstel wat gaat komen onder de koele klapperbomen. Ik voel me nou al beetgenomen op het hoelafeest. Ohé, o kale kale yukulewa, waar palmen staan boven de stille oceaan. Ohé, o kale kale yukulewa, gerust gegaan, er in geen jaren meer vandaan. De Aleuten met blauwe zomersproeten staat boos te trappelvoeten omdat ze baaien moeten. Maar Veni Fidi Fiki, het sussie van Contiki, die danst er voor een hoelala publiekie elke nacht. Oh hé, hey, je kan geloven dat ik meega. Ik zoek er een ega die niet te veel van mij verwacht. Op Kale Yukulewa, waar het leven lang. Ene makker. Geen hond. Geen hoela-hoela hond, zover het oog reikt. Het zal toch geen onbewoonbaar verklaard eiland wezen? Ebeleen, in de almanak voor het zeewezen staat uitdrukkelijk vermeld Kale Yukulewa 600 zielen. Oh, zielen? Ja. Wat een wonder dat er niks te zien is. Tja, neem me niet kwalijk, maar wie hebt er ooit een ziel hoera horen roepen? Er ligt anders wel een soort schip daar achter de havenhoofden. Wat? Een schip? Een schip. Zegt het dan Jansen? Hier zo. Ik zeg het toch. Je moet een beetje je gemak houden, stuur. Jansen, als ik mij kwaad maak... Dan doe jij niks, want je kent me aan. Dat is waar. Dat is waar. Nou, sorry dan, hoor. Mensen, er ligt een schip. Ach zo, daar hoor ik van op, mijn kastje. Waarschijnlijk een Nederlands vaartuigje, makker. Een holle boomstam of iets van die krachten. Een typisch Nederlands vaartuigje, skipper. 10.000 bruto registertonnetjes. Volgens een ruwe schatting met het onervaren jongensoog. En 10.000 tonner? Huh? Daar hebben ze dan een knappe boom voor uitgehold, te gaan. Helemaal hartstikke wit met verguldsel. Een echte lady. Zeg, heb je die camera's gezien die er aan dek staan, Thijsie? Voor mij is het een soort filmboot of zo. Ja, verdraaid. Klopt als een specht. Weet je wat er op de boeg staat, stuur? Nou, zeg op. De Miesmacher Movies. Het is... De befaamde filmmaatschappij, Breitbart. Dat is ongelooflijk. Janneman. Er ligt een soortement van filmschuit in de haven. Hel te droes aan toe. Moet ik dan vandaag van alles 2 of 3 maal verwittigd worden? Ik weet het, Ebeleen. 10.000 ton Miesmacher Movies. De uit zijn as herrezen maatschappij van Musket. Ik weet het. Ik weet ook dat het eiland desalniettemin een zeer uitgestorven indruk maakt.
afgezien van één enkele uitzondering die intussen blond en blank en blozend en van alle gemakken voorzien heupwegend onze valreep opdijnt. Rebart, waar moet dat zo bliksemsnel naartoe? Mee, deine schipper. Man! Mannen, er is een taak voor ons weggelegd. Breibaards gemoedsrust is in het geding. De mijne ook, schipper. Juist! En daarom richten wij nu langzaam, maar zeker de schreden naar alles wat er hier aan boord bloost, deint en heup wiegelt. Evelien? Ja, Jan, ik kom al. Gij komt in het geheel niet, wat? Evelien. Gij zet koffie, gij bakt cake en maakt u in het algemeen bijzonder verdienstelijk. Op de achtergrond. Ja, Janneman. Voorts wens ik voorlopig niet te worden aangesproken met Janneman, maar met het sobere woordje schipper. Begrepen? Maar al te goed, mijn lijverd. Nee. Heel te droes en te drommel nog aan toe. Hallo. Hallo, hallo mijn blozend lentekind, waar kom je toch vandaan? Ik heb in geen veld of wegen een regenboog ontwaard, en toch kwam jij misschien wel zo op deze aard, want uit de hemel kom je sowieso. Hallo, hallo. Zwanend onze lentewind, toe kijk me niet zo aan. Het lichten van de zee speelt in je ogen mee. Ben jij mijn Sinterklaas cadeau? Maar wie je dan ook bent, hallo. Waterman, waar kom je toch vandaan? Ik kan het niet geloven dat jij gewoon bestaat, dat jij mijn handen kust en niet in rook opgaat, want uit een sprookje kom je sowieso. Uit een sprookje kom je sowieso. Hallo, hallo, al gaan we misschien later van elkaar. Het is volle maan, nog voller is mijn hart. Wat doet het wat en hoe, er voor ons beide toe. Ik ben jouw Sinterklaas cadeau. Cadeau. Pak aan, het is voor jou. Hallo, Breibart in de clinch. Krekel, druk je. Wat een chique blauwe blouse, hè, Jansen? Mm. Heb je die veehals gezien? Ach, krekel, sta niet in het blauwe hineen te staren. Druk je. Hier zo, omdat jij nou toevallig in het bijzijn van mannen een minderwaardigheidscomplex hebt. Krekel! Jij nog helemaal niet... Ik vermoord je. Oh ja? Nou, ik krijg je nog wel, Hibbert. Maar haar niet, jongen. Zeg, Breibart, was ze meteen kapot van u? Veni, vidi, visi, daar ga je. Ja, kunst. Wie weet hoe lang ze hier al zit op dat onbewoonde eilandje in der eentje. De eerste de beste hond met een hoed op is raak. Ja. Honger maakt rauwe bonken zoet, hè, Matt? Wat zijn het toch voor vreemde kerels, lieveling? Lieveling, of je een emmer leeggooit. Stuurman, stel ons voor. Ja, stel je voor. Het toe, schat. Heet jij zelf Breibaard? Michiel A. Breibaard. Wel eens van gehoord, zeker. Nee, is dat erg stom van me? Nee. Nee, betrekkelijk. Nee. Mejuffrouw, mijn naam is De Gaai. Jan De Gaai. Zeg maar gewoon Jan. En mijn naam is Matthijs Makaske. Zeg maar gewoon meneer Makaske. Ik ben autodidact. Oh, geus. Wat broert voor je?
moet je zeker dieet houden, hè? En mijn naam is Jansen. Daar was ik al bang voor, ja. Zeg, liefie, hoe heet je zelf eigenlijk? Corrie. Als honing over de tong gelijk. Corrie. Zo heet de vlinders. Zo heet de veeën. Corrie. Brebert. Brebert. Als je uitgesudderd bent over de corrieveeën, hè, dan kan ik u mededelen dat ik de geur van koffie opsnuif. Corrie. Nee, koffie. Ja. Momentje, we komen er nog. Wacht even. Zeg, wat heb die kok van jullie een raar hoog stemmetje? Hé, zaan ik nou niet, Cor. Het is een vrouw, net als jij. Net als ik? Oh, nou, jammer. Nou ja, net als jij. Dat is heel schematisch, hoor. Net zoals je het bekijkt, hè. Het is namelijk de vrouw van Brebaert, zie je? Wat, zeg je? Hé, Krikkel! Wat sta je er nou nog te smoezen? Niks, stuur. Ik maak even een excuus voor de bijzonder eigenaardige ontvangst. Zeg dat wel. Weet je, stil nou. Kijk, ze ziet allemachtig veel door de vingers. Maar ik niet, meneer Brebaert. Oh, ik zal hem. Nou, hier is het kombuisje. Je kan meteen verstart. Treed binnen. Zo, kom erin. Treed binnen. Corrie, en zie hier ons vijfde bemanningslid. Zo, wicht. De kerels kent ze al, hè? Maar al te goed, mevrouw. Nou, zeg maar Ebeline, hoor, Frommes. Wij zo'n beste meisjes worden, wat? Oh ja, vast. We zitten in hetzelfde schuitje, min of meer, hè? Hetzelfde schuitje? Wat nou? Oude wiets! Ja, ja, inderdaad, zeg, hetzelfde schuitje. Je kent er nog met wel gauw, hoor je dat zeggen? Nou, bist u het hinnikt, Brebaert? Nou, vertel dan eens, wicht. Hoe komst hier zo op dit eiland verzeild? Ja, zijt gij soms uitgezonden door de bond van alleen reizende maskers op zoek naar moeilijkheden? Bent u dan tot onderstaande adressen? Ja, dat weet ik. Allee, kom Corrie, voor de roestige draad met uw bezonjes, hè. Gij zijt hier vast niet heen gereisd om met het stamhoofd van de Kaleyukuleuanen te trouwen, hè? Och, nee, malle. Er wordt hier een film opgenomen. Aha! door de miesmacher-movies. Ja, ja, alles wordt me nu veel duidelijker. Ja, en daar heb ik een contract bij. Ik ben stand-in voor Lona Plenty. Lona Plenty? Die speelt die in die film? Ja, als de jonge heldin. De jonge heldin. Voor mij heb ze het AOE van de zoon er ook nog bij. Ach, dik onder de schminken met alles erop en eraan kan ze nog best meekomen. Ze zeggen dat ik in de vechtopter lijk. Mocht ze willen. Dus nou moet ik de gevaarlijke scènes opknappen. Ik ben goed in duiken en zo. Wicht, vertel nou eens even. Wat is het, een avonturenfilm? Hé, hey, ja, Cor, vertel eens. De supermovie waar het min of meer om gaat, vriend, die is terecht getiteld Passie en Passaatwind. En wordt geheel gedraaid in kleurencinerama. Wat perspectivisch zo flatteus is voor een dama. Een schip vaart uit, aan boord een zeldzaam schone roos. Maar een heel nette, aan dit meisje is niets loos. Nee, aan dit meisje is niets loos. De kapitein die met zijn brik van kust tot kust gaat, die is haar pa, zodat de manschap haar met rust laat. Zij mint de stuurman die geen keer over de schreef glijdt, vermits de film geschikt moet zijn voor elke leeftijd. Maar iedere keer als zij hem aanblikt vol van min, zet een groot strijkorkest een serenade in. Een zwoele serenade in. Tra-la-la-la-la-la-la-la. Dan wordt zij snodelijk overmeesterd door een stamhoofd, die met een bottenbijl haar vroede va zijn vlam dooft. Haar lieve stuurman wordt verraderlijk gekneveld, waarna haar taaie maat het stamhoofd hoofd benevelt. Hij sleurt haar mede naar zijn hut en dan, och gus, grijnst hij vol vet
Nou ja, tenminste 40 plus. Grijsheid plus minus 40 plus. Tra-la-la-la-la. Komt haar stuur, die in de film op zijn retour scheen. En breekt zich achteloos een weg dwars door de vloer heen. De brute bende volgt hem briesend naar de rotsen. Een stoute duik volgt naar de golven die daar klotsen. Al vallend vraagt zij of hij met haar trouwen wil. Een korte kus en plons en strijkorkest. Zwijgt stil. De orkest zwijgt stil. Hé, Brevaard. Man, wat zit gij hier binnensmonds te kniezen op dat rotsblok? Ja, je lijkt de denker wel van Rokin. Ja, ja, dat zal wel. Komt gij niet kijken naar de duizelingwekkende snoeksprong van uw Corrie? Mijn Corrie. Laat me niet lachen. Wat is dat, Brevaard? Vuiltje in de benzine? Och, schepper. Begon zo mooi gisteren. Ik denk dat gaat goed, mijn bedje ligt gespreid. En nog geen kwartier later bekijkt ze me of mijn lievelingskrokodil haar kleine zusje op opgevreten. Ik weet het niet meer. Ah, kom, kom, stuurman. De wereld is vol Corrie's. Ja, dat is het hem juist. Ze hebben net staan repeteren, stuur. Wie dan wel? Nou, Corrie en die vent die met haar moet springen. Knappe bintjo, helemaal das gebeet einer jongvrouw. En sterk, hij tilt erop als een viertje. Maar Kaske, schaamt u niet? Nee, skipper. Zeg, stuur, voor de sprong moet hij er kussen. Hartstikke hartstochtelijk. Kaske, ziet ge dan niet dat Brebart er niet tegen kan? Ja, zeker wel, skipper. Nou, en zo meteen gaan ze van de rotsen springen, heb ik gehoord. Mensen, mensen, het laatste nieuws. Zeg, die vent weet het wel, die springert. Hoe heet het? Die step in. Die stand in, mevrouw. Krijg jij, ja. Nou, die vertikt het. Hij heeft gewoon zijn contract in stukken scheurd. Hij wil nog jaren blijven leven, zegt hij. Ah, en onze Corrie? Oh, nee, die wil wel. Nee, het lijkt wel of het weer er zin in heeft om te pletteren te vallen. Ah, te pletteren, die paar meter. Hallo, daar. Hey, you. Wat hebben we nou daar? Oh, dat is de producer van de film. Een stomme fit, mensen. Verstaat geen woord Hollands. Hey, you, can you dive? Wat zegt hij, Makaske? Oh, kan je duiken, zegt hij. Well, can you? Ik, hè? Ik bedoel, hoe, me? No, you fool, the big handsome one on the rocks. Nee, meneer, zegt hij, die slomo op dat rotsblok. Well, $1,000 in cold cash. Wel, $1,000 in de koude kas. And $5,000 when you, if you were, well, I mean, En 5000 als je, nou ja, voel je wel, ik bedoel maar. It is pretty dangerous, you know. Het is wel prettig, maar gevaarlijk, voel je wel. Of ik duiken ken? Hm? Met Corrie? Ah, daar komt ze al. Mr. Collywalk, what's this all about? Meneer Collywalk, waar slaat dit allemaal op? Corrie, I got you a stand-in. He is willing. Corrie, ik heb een stand-in voor je. Hij wil wel. Maar ik niet. Oh, Mr. Collywalk, not him. I hate him. Oh, meneer Collywalk, hij niet. Ik haat hem. Maar lieveling. Lieveling? Hoor je dat even, Lee? Lieveling, zeg niet tegen mij. En jij doet me net als je neus bloeit. Nou. Stil hem maar weer. Stil hem maar. Het is nou eenmaal een wijvendief. Maar is dat nou zo erg? Niet erg? En dat zeg jij? Ja, Wicht. Ik ben breed, niet Jan? Oh ja, Ebelien, zeer breed. In mijn opvattingen. Ja. Dat bedoel ik, ja. Well, how about it? Meneer Gollewok, of... ja, hoe heet hem ook. Geef op die $1,000. Ik zal duiken. What? You? Oh, well. At the distance you'll do... Nou, vooruit dan maar. Op een afstand kan u ermee door. Nood van de vertaler. Volgens mij wordt het een zenuwenfilm.
Zeg, de gij, weet nou wel zeker dat staan durfst? Nou wat, kom nou toch in Berlijn, die paar meter. Die paar meter? Noem het maar een paar meter. Die rots is zeker 60 meter hoog, Jan. Nou ja, wat? 60? 60 meter, man. Ah, maar ik dacht... Ja. Tudeloes, een man, een woord. Ik spring toch. Evelien, geef die $5,000 niet achterloos uit. Vaarwel. Nee, Jan, nee. Ik wil het niet. Oh, ik wil de rest van mijn levensdang. Niet als weduwvrouw slijt, Als weduwe, Evelien, wat bedoel je? Als de gij het niet overleeft, dan ben ik toch weduwvrouw. Maar ben jij nou Jansen, vrouw? Ben jij weer? Maar dacht staan dat ik was. Mevrouw Makaske. Lieveling, kom hier en vergeef me. Ik zal op slag een kleine grijze inktvis worden als ik er wat van begrijp. Maar ik heb me niet schelen ook. Kom in mijn armen, Corrie. Alles wat het dan ook is vergeven en vergeten, hoor. Hier, kom hier. Bless my soul, what a kiss, what a kiss. Grote grietjes, wat een kus. Zeg dat wel, Kollywok. Het is meer lang speelplaats. Hoe hou ze het vol, hè? Hey there, that goes too far. Hey daar, dit gaat te ver. Cut it out. Dit knippen we eruit. Nou, Kollywok, je voelt hem zeker al, hè? You'll dive. Of je duikt. Met Corrie, al was het van de Karakorum. Bravo! Hou je taai, stuur! Pas op de rotsen! Zet hem op, stuur! Breedbaard, ik zal voor je doen! Quiet! Rustig. Here we go. 5, 4, 3, 2, 1, 0! Och, heiden. Well, folks, I'm sorry for you. Makaske, wat zegt hem? Sorry. Hij zegt dat het hem spijt, de ellendeling. We've got a magnificent shot, anyway. Ze hebben er een criminele opname van, zegt hij, de stinkers. Here's a check for $10,000. En hier is een check voor $10,000, de gore kapitalist. Well, goodbye now. And cheer up. Vaarwel, en houd er de moed maar in. Het stuk schorem. Wat is vervangen in ziedens opgesmoord? Geen ziel kan hem vervangen, wij varen gieloos voort. Rouwend vrouw volk staat bedroefd te wachten aan de havenka. Giel voorzag in een behoefte, hij laat vele leemten na. De grietjesraver schuilt zich onder zwart omvloerste vanen. En Anneliese Bloemfontein spuit nu alleen nog tranen. Tranen. Waar zullen wij straks stranden, nu ik zonder Giel vertrek? Ik eet met lange tanden en met gegist bestek. Wie zal straks de storm bezweren die ons geeselt in de nacht? Wie zal straks de schat beheren die in elke stad hem wacht? Hij kweet zich van zijn plicht, al was hij maanden achterstallig. Hij zou geen vrouw tekort doen, nee.
Zo was hij nou. Toevallig. Makaske. Ai, ai, sir. Ai, ai, sir. Stook de ketels op, mannen. We varen af. Ai, ai, sir. Nou, wel nu, komt er nog wat van. Of blijft ge daar als twee zoutzakken op het vioolblok zitten? Ai, ai, sir. Nou, wel te droes. Ach, skipper. Ik ben een gebroken man, man. Ik ook, schipper. Ik heb het niet meer. Je hebt lied. Ja, wat is het? Ben je stumperd? Mannen weigeren de dienst. Stookt gij de ketels voor mij op. Als gij het niet doet, heb ik niemand meer. Wat is dat? Motoren slaan aan. Rook u de schoorsteenpiep? Maar zo mogelijk. Oh, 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 mevrouw. Oh, moeder. Oh, help. Oh, heen, ga, joh, heen. Het jong kruipt hele gaar weg onder mijn voorschoot. Nou, wat is nou, Makaske? De geest van Breibaard komt de kajuitstrap op. Ja, Krekel. En de geest van Corrie die zit in de kajuit de lippen bij te schminken. Het is hard nodig. Breibaard! Breibaard! Kom hier, mijn jong. Ik moet je omhelzen. Niet nodig, mevrouw. Ik ben al omholzen. Maar Breibaard! Giel! Ja! Jan! Dit kan niet. Ik heb u zelf in de golven zien verdwijnen om nooit meer boven te komen. Een kat hebt 9 levens, schipper, maar een Breibaard hebt er nog meer. Toevallig. Ja, maar hoe is dan? Een nummertje voortgezet onder water zwemmen, mevrouw. Oh. Regelrecht naar de Minerva 6 en in 1 ruk door, dwars door het spuigat het vooronderin. Ja, we wou u verrassen, hè? Een soort wiets, min of meer. Trouwens, we wouden onszelf ook verrassen, hoor. Kijk, Corrie en ik die hebben tijdens de sprong besloten... Nou ja, begrijpt u wel, begrijpt u? En dan komen de $10,000 heel goed van pas, waar of niet? Oh, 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 Breibaard, dat is... Maak je geen zorgen, schipper. Als de film een flop wordt, dan sturen we de centen terug. Nou, hoe zit het? Varen we uit of varen we niet uit? Te droog nog aan toe. We varen, Giel. Makaske, Jansen. Aye, aye, sir. Aan het werk, mannen. Aye, aye, sir. Krasjelos. Aye, aye, sir. Zijt los, die tros. En Sjorm in de boord wuift de wal maar weer daarbij. De schuit vaart uit, de tuien zijn geschoord en iedere stap staat varensree. Van de blauw geruite kiel tot aan de blanke top der mast zijn de gaten weer gespuit en de verzending volgebrast. We gaan vergieren naar alweer een ander plekje op de kaart. Eigen haard is maar een frase op de wilde vaart. Aan de 36e wilde vaart werkten mee Animals te Leven, Alice Karrenbach, Piet Ekel, Guus Verstraeten, Koen Flink, Leen Jongewaard, Dick Doren, Harry Moten, Pierre Biersma, Frans de Giese en Wim Sanders. Tekst en muziek Jaap Moordenaar en Jelle de Vries. Samenstelling en regie Jelle de Vries.